Mijn man en macht is er werken om op een stuk grijden van een boer deun achter de dik een tal perken kleer te lezen van de street. Wij zongen hier boerengolf boeten dik en het is op laatst Trovadon praten uitdraait op een keerswedstrijd. En dan met er heel gebeuren, lijkt het mij. Ja, want het is gewoon bouwen of het is wel grijden, maar het is een hele oor uiteindelijk. Het is ontslucht en helpen de werk zit daarin. Het Frieske geer wordt op een hichte bracht en hier geen bezwieren. Dus koert los. Nou, juist hebben we de hele dag in de waterpompen, want het veldje blank. Dan ga je wel werk, hè? Ja, dit wordt alles zoals, hè? En, ik denk dat het hartstikke mooi is. Een goed initiatief. Voor de kidssport alleen maar goed. Dus nee, keurig netjes. Alle de volgende partouren naar veld 1 komen voor de winnaarsronde. Hartstikke mooi toernooi erop zetten. Lekker erop. Dit is de eerste keer dat ik keert. Dus, maar ik vond het veel hartstikke mooi. Maar ik eens een keer wat oors proberen. Altijd gebaande wegen langs, is echt wel eens wat oors. Dat is echt wel mooi. Ik vind het wel mooi. Ja, een beetje bij de natuur. Een beetje natuur iets. Ja. Goeiedag. Cambuur of Keertsen? Cambuur. En wat wordt Keertsen dus? Ja, even zien ook. Ja. Maar toch even wat te doen gaan, dus maar even hier zien. De vraag is zelfs wat dit plak nou oorsmaakt als een gewoon keersveld. Ja, gewoon. Het veld is gewoon, dat maakt het je wurg. Je kan natuurlijk de voeten komen hier. Ja, je mag het net elke weekend doen. Het is net een mooi gaal veld. Ja, maar goed, het is het beste doen. Het is maar een geintje. Hè? Nou ja, we zijn lang blij dat we die bal eruit zien. Dus nee, dat maakt het voor ons niks uit. De Wien speelt misschien wel parten, maar voor de rest nee, maakt het net vol uit. Ja, dan zou jij het gewoon hier. Wat een vlakken. Dat jij erbij. Maar dat is een mooi vlak biljet lijkt ze. Doel is om van het toernooi een eerlijkse traditie te maken. Tak meer komen wij graag weer om. Juist, wij komen weer om.